Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Dit is weer zoiets aanpoten met Ton. Ik ben weer op weg naar Limburg Plant. Ik ga op zoek naar Diana. De planten komen uit heel de wereld hier naartoe. Er komen er zelfs, ik weet het niet, Spanje, Italië. Ik ga het eens even vragen. Want Anne heeft me op paard gestuurd om een Italiaanse plant te vinden. Allee, een Italiaanse plant, we zitten zo goed in de tuin. Anne. Hey Diana. Hey Ton. Annie heeft me gestuurd voor een Italiaanse plant. Voor een Italiaan of een Italiaanse plant? Ja, het wil eigenlijk alle twee. Ja, Ton, dat kan, zeker. Ja? Dus, we hebben inderdaad jaarlijks een x-aantal vrachten vanuit Italië. Dat is eigenlijk een plek in Italië, het Pistoia. En er wordt natuurlijk hier al veel gekweekt. Gekweekt in groenblijvende bomen, palmen, olijven, droeven, blauwe reigens, maar ook glansmispels, Toscaanse cypressen. Nou, en die hebben we natuurlijk in diverse maten. En er is toch steeds meer vraag door mensen dat ze zomer en winter het groens in de tuin willen. En het is geschikt voor ons klimaat. Dus eigenlijk, als ik het goed begreep, als ik hierher kom, kan ik eigenlijk planten vind je uit de hele wereld, als je dat maar goed zegt. Nou, niet heel de wereld. Toch van die planten uit ik noem maar een schat uit Hawaii of uit China en dergelijke. Die gedijen niet net, klaar. Nee, maar alles wat een beetje niet geruid, dat zal ik hier kunnen krijgen. Ja, dat kan ze hier krijgen inderdaad. Ja. Dus je staat bijvoorbeeld rondom die platanen. Er staan inderdaad soorten planten die wat... komen die allemaal uit Italië? Die komen allemaal uit Italië, ja. En die zijn eigenlijk zeer goed geschikt voor ons klimaat ook. Blijven de zomer en winter blijven ze groen. We hebben hele mooie bloesems, bloeiperiodes krijgen ze erin. Dan hebben ze veel meer keus eigenlijk dan hier gewoon in het Nederlands klimaat. Als je zo'n ding zou willen planten, wie gaat dat in zijn werk? Het planten van die heesters of struik is eigenlijk een beetje hetzelfde zoals we ook hier met onze eigen bomen struik doen. Nogmaals, groot gaat maken, grond goed los en met goede potgrondje mengen. Dus, de ene heeft meer zoerte grond nodig dan de andere, de ene heeft meer bemesting dan de andere. Sommige planten doen het ook heel erg goed op hele droge grond. In Italië ook vaak droge de grondgebieden zijn. Maar goed, dat ligt er weer dan nog toe aan een klantje. Maar zo'n grote pot, ik kan toch zelf niet het planten nemen gaan, of wel? Zo'n ganse grote. Dan moest ze meer spinazie gaan eten. Nou, dan moet je Pompeii bellen, maar dat gaat niet lukken, denk ik. Nee. Maar daar hebben ze dus eigenlijk wel een kraan bij nodig? Ja, als ze zo'n plataan inderdaad, daar hebben ze een kraan voor nodig. Dat zijn nog flinke buim. Maar natuurlijk, dat zijn daakvormen. En die verkopen we natuurlijk ook in dunnere maten. Dat jullie ze wel zelf kunnen hanteren en zelf kunnen plaatsen. Oh ja, dan kun je hem ook zelf zijn opgroeien. Dat is natuurlijk ook wel zo'n ding. Ja, en dat zijn dan nog eens buimton die groeien behoorlijk fors. Dus hebben ze eigenlijk binnen een x-aantal jaar hebben ze dan een behoorlijk formaat staan. Ja. Oh, dus, maar goed, die moeten dus nog een blaad gaan komen. Dus die staan volop in de knop nu. En de zon doet zijn werk op dit moment. Eigenlijk alles is ook heel snel aan het springen nu, in dit seizoen. Ja. Als ik goed begreep, blijven die niet het hele jaar groen. Maar die anderen, wat die rond jongens staan, die wel? Die verliezen hun blaad inderdaad, zo rond november. En die komen nu weer in de knop en in het blaad. En die resten blijven eigenlijk zomer en winter blijven ze groen. Ja, kan ik dich misschien achterom nog eens meer laten zien. Ja, want ik zag er net een vrachtwagen voorbij komen met een Italiaans nummer op. Dus ze zijn net hier. Nou, dan kom maar eens kijken. Och, misschien vind ik nog wel een kleine Italiaan erop. Och, daar komt Henry al net aan, Diana. De expert, zeg ik. De bomen-expert. Hey, dat. Hallo. Wat is dit? Vergeet hier? Het is een blauwe regen. Een blauwe regen. Ja. Het is al direct een grotere maat. Dus is nu ook al, die boven is al overal de knuppen vormen. Dus dat gaat dadelijk met zo'n grote bloemtrossen gaat er bloeien eigenlijk.
Oh, dus dat werd een behoorlijke jong. Dat was een behoorlijke jong, ja. En, ja, het is een klumplandje eigenlijk van nature. We hebben er nu ook, ja, we hebben net een nieuwe vrouw uit Italië binnengekregen, dus we hebben nu uit grotere moten allemaal ervan laten komen. En deze hebben we nu ook toevallig in boomvorm staan. Dus ze gewoon in de bomen en de stammen en dan een mooi kroon erbovenop. En ik zie daar zit zo'n steek in. Wie werkt dat nu? Is dat zo wel een planten? Daar kunnen ze nu gewoon tegen de moer aanzetten. Hij moet natuurlijk wel vanuit de stek of boven weer verder gaan groeien. Dus hij moet wel in de blauwe regen, houdt zich niet vanzelf vast. Dus hij moet of een leerrek staan of gaat druigen gespannen worden, waar er zich langs kan groeien. En het grote voordeel is, je hebt ze natuurlijk direct in zo'n model direct volle bloemen en direct al gaat moord in. Hè. Ja, dan heb ze direct al een flink stuk bezat. Dat heb ze al direct een flink stuk bezat, ja. En zeker omdat er ook al direct bloeit. Ja. Want normaal als ze in de blauwe regen hebben, dat is een klein plantje. De eerste 2-3 jaar is ze nog niet in de bloeien eigenlijk. Dat moet even staan dat er begint te bloeien. Is dat speciaal gedaan, Henry, dat er zo rondgroeit? Dat doet er uit zijn eigen. Dan wint er zich zeg maar vast en zo houdt er zich dan ook vast aan druien en een pool en een pergola. Als dat win je niet, ja, dan zou er ook om lekker zullen vallen, ja. Ja, we hebben nog wat andere dingen uit Italië niet gekregen. Dus hier heb ik nu de Italiaanse cipressen allemaal staan. Het zijn deze allemaal, dat zijn die smale hoogboom. Ja, waar de Toscaan eigenlijk bekend van is, waar de over langs de buinen in de berghellingen staan en zo gaat. Dat trokken vroeger de Romeinen doorheen, of de kindercupjes. Ja. En dit is dan wel een soort wat dan weer gekweekt is, dus wat daar in het wild zit, dat is de wiljevorm. Dit is een nog het strakkere vorm. Ja, dat geeft natuurlijk een heel mooi beeld om die of in een laantje te zetten of met 3 benen in een schone hoek van de tuin. En die groeien van zichzelf goed zo smaal, of wie moet je dat zeggen? Zichzelf smaal groeien, ja. Dan moet ze wel een beetje bijhouden. Met name als die gaat oil werden eigenlijk. Dan hebben ze vaak dat en ook eens een keer sneeuw is geweest. En gaat vaak zo'n tak een beetje uithangen. Maar dan gewoon even naar de winter, gewoon even die tekstjes weer een beetje bijknippen zo, dan is er weer mooi strak. Ja, en verdere planten is natuurlijk vrij simpel. Dat heb ik al goed gelachen. Ja, het wordt ook niet zoveel bij. Het is wel dat het allemaal het Italiaans spul, en of dat nu een cypress is of ik heb hier nog Fortinia staan, hebben we niet al partij gekregen, een paar honderd boom. Dat is dit hier met die rode shirtjes. Eigenlijk al het Italiaans spul eigenlijk, dat kan niet tegen te nate grondje. Want dat is natuurlijk ook van oorsprong hoe de warmland wordt doorgaans gaat druiger is. Dus bij deze is het wel altijd van belang dat een goede drainage in de grond zit. Dus een sturende laag als die erin zit, dat moet even opgelost of doorbroken worden. Het water altijd goed weg kan trekken. En deze werden met name dan heel veel gebruikt als leivormen. Dus dat is die zijn nu eigenlijk op zijn mooiste, die gaan nu dadelijk allemaal bloeien. En dat mooie verse rode shirten wat ze eigenlijk maken dan, dat geeft natuurlijk deze zijn nu ietsjes later. Ik heb er hier ook nog staan die net op een standje staan. Dus je zo direct dat het rood direct zo heel mooi opvallend is. Oh, zo begin ik er eigenlijk met. In principe is het een jong buimpje zo, ja. Ja. Oh, dus je kunt kiezen, je kunt zo beginnen, maar je kunt ze ook zo krijgen. Je kunt ze ook wel direct in een grotere maat krijgen. En het meeste waren deze hier eigenlijk gebruikt dan. Hè. En die werden dan, of toen maak ik zelf een raamwerk, zeg maar. Waar ze langs zitten, of weer ben je door een kan je klare leerrijk in. Hè. En vooral de laatste jaren zijn natuurlijk de groenblievende boom heel erg populair. Zie je ook nu wie ze vol in de bloemen zitten. Hè. We rooien wel altijd mensen aan als ze deze gaan poten, vooral het eerste jaar, pluk die bloempjes eruit. De bloem, dat kost gewoon een hele hoop energie eigenlijk. En als je dat al direct eruit plukt, dan krijg je veel meer greuver terug. En de energie dat kan beter gewoon naar de groei als naar de bloei, zeg ik. En zeker de eerste jaar als ze aan moeten groeien eigenlijk, is het altijd fijn om die bloei even eruit te pitsen. Dan kun je eigenlijk een heel partij uit Italië, als dat zo bekijkt. Ja, normaal hebben we doorgaans 2 vrachtwagens die 2 volop liggen. En dan zit het toch al gauw een 400-500 bomen in eigenlijk. Dit is de steen eik. Dus dat wordt ook heel erg veel als leivorm gebruikt. Dit is wel van de leivormen ook een heel sterk soort eigenlijk, de steen eik.
Hier hebben we die klumpplantje van de blauwe regen en dit is eigenlijk dan dezelfde als boomvorm gekweekt. Dus echt gewoon een stam met de kroon erboven. Zuurzwalen, het zijn echt forse groeiers, die maken vrij lange ranken eigenlijk. Dus dan moesten we wel door de zomer even een paar keer langs gewoon om die lange ranken goed te halen. Maar dit is een prachtig, ja de zuus nu boven begint er te komen eigenlijk. Als ze dadelijk even een paar weken nog eens kunt kijken. En daar hangen zo'n blauwe of witte bloemen aan, ja dat is echt een pracht om te zien. Dit zijn ook hele mooie leefvormen. Dit is een huls hoor. Kijk, dat is dus nu vooral die kleine knupjes, dat gaat er nu dadelijk bleuien, met witte bloempjes bleutje. En op het najaar zit er vol met rooibesjes. Dus nog een klein besje liggen, hier zo ertussen. En de vogeltjes hebben ze heel erg geer, zeg maar. En ja, het oog ziet natuurlijk ook heel erg net uit. Maar ja, dat was ook direct het leven in de tuin. Omdat die veel precies, want als niks schreeuwt, dan is het ook niet schoon. Nee. Ja, en dan zie je nog die zijn ook wel bekend van de Toscane. Vooral mensen die veel op campings gaan, die zijn wel bekend met die dennen. Dus dat is de Pinus pinea. Dat is eigenlijk de parasolden. Dat geeft later zo'n hele mooie, ja, beetje paddenstoelachtig ding groeien. En ja, dat geeft ook de tuin best een mediterraan tintje eigenlijk. Vooral door de groeivorm wat hij in latere leeftijd heeft. En dit blijft zomaar een winter groen, hè. Dat is de Portugese laurierden. Gaat nu dadelijk in deze Zuiderdal gaat meer, die moeten nog gaat komen. Dus die staan allemaal van die witte trusjes op. En dit is nu eigenlijk dadelijk dat waren zo'n hoog witte trusjes en dan is het ook één bleut als een bleut. En dat ruikt ook wel lekker als een bleut. Hé Diane, ik had toch een heel rits informatie gekregen Ja, van Henry. zo- Zegt. Daar werd er beetje- enorm veel van. Een beetje wiezel horen. Ja, heel veel. Oh, kijk eens aan, dat is fijn. Kent ze Annie ook wel gaat wiezel Ja, maken, want ik hoor. weet nu dat je hier even de cypressen staan. Hè? Ja, dit zijn Ik film- inderdaad de cypressen. Ik film me nu net in een Romein. Ja, een Romein. Ja, die leven er vreugde langs op. Ja, Of dat die klopt. reden er langs Ja, op. dat klopt, ja. Ja, die had ze inderdaad. Ja, en die kunnen best wel hoog werden, Ja, uiteindelijk. Ja, mooi. Ja, zeker. Dus eigenlijk te veel om op te nemen wat van de Italiaanse merk die hier gestroomd Dat is. is toch een hele hoop soorten planten. Ja. Gelukkig wel. We zijn nog heel blij dat we dat nu in tuinen kunnen gebruiken. Zeker. Het is mooi. Het is een hele mooie aankleding voor de tuinen. Ja, Diana, is dit de boom van de week? Ja, dit is de boom van de week. Dan neem ik verder met voor Annie. Dan prima. begin ik alvast met ene. Dan heet het in ieder geval in de kleine Italiaan alvast. Ja. Hè? En die kan me weinig geworden. Daar reageert er niet op, nee. Mogen ik dich bedanken. Kijkers ook hier bedankt voor het kijken. We komen de volgende week terug bij Diana, want het is veel te veel om op te nemen. We kunnen de tuin helemaal vol zitten. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.